vanmiddag een bijzondere wens vervuld worden. En ja, degene die ons daar alles over kan vertellen, dat is de persoon die de wens heeft ingestuurd. En die staat hier naast mij, dat is namelijk Bram. Hallo Bram, goedemiddag ook voor jou. Goedemiddag. Ja, vertel eens eventjes, jij hebt een wens ingestuurd. Ja. Waar gaat die wens precies over? Ben zijn vrouw, die heet Nel, en die is met kerst vorig jaar doodgegaan. En dat waren goede bekenden van jullie? Ja. Ja, en dat is een tijdje geleden gebeurd dus. Je hebt een mooi kaartje in je hand. Ja. Wil je die nog laten zien? Oké. Aan de camera? Ja. Want ja, het is natuurlijk de bedoeling met die wens dat we die in vervulling laten gaan. Ja. Ja. Dus dat gaan we dadelijk doen. We gaan zo meteen, dan gaan we naar Helden toe. En dan gaan we, ja, dan gaan we kijken of dat we die wens in vervulling kunnen laten gaan. Ja. En ja, dan gaan we ervoor zorgen dat er toch nog een mooie herinnering is aan dit verhaal. Ja. Vind je het spannend om te doen? Best wel. Ja. Nou, dat gaat gewoon helemaal goed komen zo meteen. Wij zijn er natuurlijk ook bij. En dan gaan we gewoon voor zorgen dat er een glimlach op een gezicht ontstaat. Dat gaat ook zeker gebeuren. Ja, is dat een goed idee? Ja. Oké, nou, dan gaan we dat gewoon zo meteen doen. Je hebt je jas al aan. Ja. Dus we kunnen gewoon zo meteen die kant op. Heel goed. Ja. Nou, je hebt het gehoord, Rob. Het is een bijzondere wens die vanmiddag in vervulling gaat. En daar gaan wij natuurlijk voor zorgen. Dus wij gaan die kant op nu snel naar Helden. En dan komen we zo meteen bij jullie in de uitzending terug. Met hopelijk prachtige beelden. Nou, ik hoor wat gestommel binnen. Er is licht aan ook. Kijk. Hallo Ben. Wij zijn van omroep PNN. PNN? Jazeker, onze omroep hier. En wij zijn bezig met een wensenactie, Maak het Woord. Heeft u daar iets van meegekregen toevallig? Winteractie? Wensenactie. In de laatste week voor kerst zijn we allemaal wensen aan het vervullen. En we zetten de dorpskernen in het licht. En vandaar dat we ook hier staan. Oh. Want er is iemand die heeft ons een mail geschreven met een specifieke wens. Ja. En daar wilde ik het graag even kort met u over hebben, als dat kan. Want ik heb meegekregen dat u een lastige periode achter de rug heeft. Klopt dat? Dat klopt. Ja. Wilt u uitleggen wat er precies is gebeurd? Kom maar even binnen. Ja? Oké. Nou, we gaan heel eventjes mee naar binnen. Want ja, het is natuurlijk ook wel... Het is niet niks natuurlijk, dat hele verhaal. En het is ook belangrijk om daar even goed aandacht aan te besteden. Ik stond voor te kijken. We moeten het even een beetje snel doen, want het bereik kan hier binnen namelijk wat minder zijn. Dus we moeten zo meteen weer eventjes terug naar buiten. Ja. Maar heel even kort, wat is precies, wat speelt er precies? Ja, wat is precies gebeurd? Dat ik net voor Kerstmis de vrouw ben verloren. Dat ze overleden is. Dat was tijd van een paar minuten. Oké. Ja, en dan zit je er tegenaan te hikken. Hè? Ja, dan gaat het ineens heel snel. Ja. En voordat je het weet, dan is ze weg in principe. Ja, en wat voor impact heeft dat gehad? Ja, wat voor impact. Dat is nog altijd. Hè? Ja. Dat is nog. Ja, want vorig jaar is dat gebeurd, toch? Ja. Ja. Dit is natuurlijk een groot gemis. Ja. Ja. Nou goed, dat vond ook een heel bekend iemand van u, mag ik denk ik wel zeggen. Ja. En die heeft ons aangeschreven met de boodschap van, goh, dat is inderdaad hetgeen wat er gebeurd is. En daar willen we iets mee. Ja. En we hebben die personen meegenomen, die staan hier eigenlijk vlak om de hoek. Dus ik zou u willen vragen om even weer met ons mee naar buiten te lopen. Oh. En dan gaan we even kijken wat daar u te wachten staat. Oh. Dus nou, we gaan weer even door naar binnen. Ik zou zeggen, loop u maar even deze kant op. Die dames weten veel meer als mij. Kijk, we zijn weer buiten. En dan mag u eventjes inderdaad achter ons aankomen lopen. We gaan die kant gaan we op. Dus ja, ik zou zeggen, loop vooral voor mij uit. Dan gaan we hier, want dit is voor jullie natuurlijk een bekend adres. Ja. Maar niet alleen voor u natuurlijk, want hier heeft iemand gewoond die u kent.
Wie? Hier heeft iemand gewoond die je kent. Ja, Oh, dat weet ik. dus we gaan eventjes deze kant op. Ja. Want we zijn hier natuurlijk uiteindelijk ook gewoon, ja, niet voor niks als wij een wens gaan vervullen, dan doen we dat natuurlijk in stijl. Ja. Dus we gaan eventjes deze kant op. Ja, we hebben een hele lange snoer zoals je ziet, dus het is even wat goochelen Ja, met de microfoon. ja. Maar dan gaan we hier mooi naar binnen toe. Oh, ja. En dan zit er hier iemand voor u klaar. Oh, wacht. En er is een mooie stoel daar waar u even op mag gaan zitten. Dat is toch kast. Kijk. Kast. Oh, jong. Want ja, Bram, jij wil iets vertellen, hè? Ja. Lieve Ben, vandaag heb ik een verrassing voor jou. Omdat wij Nel missen en soms verdrietig bent. Wil ik jou, ondanks het gemis van Nel, een fijne kerst wensen. Ik heb een lief liedje geoefend op de gitaar. Zodat jij en Nel dit kunnen horen. Ook heb ik een mooie krans voor je gemaakt. Met veel lampjes, lichtjes. Ben hele fijne kerstdagen. Dikke kus, Bram. Ik ga een liedje voor je spelen. I wish you a Merry Christmas. 1, 2 en... Goed zo, ja. Ik wist maar dat ze zo goed muziek kunt maken. Hè? Hele mooie muziek in de jong maken. En als ze groter werd, hoe hoger de muziek. Ja. Kom hier. Ja, daar hoort natuurlijk nog inderdaad iets moois bij. Oh. Dank je, jong.